Poot. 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 Milo. Goed zo. Braaf. Milo. Poot. Dan ga je erbij liggen. Kom, zit. Kom, hoppla. Ga zitten, jongen. Goed zo. Poot. Goed zo. Poot. Poot. Goed zo, jongen. Pootje, Milo. Poot. Milo. Poot. Goed zo. Doe dus. Goed zo. Zachtjes. Goed zo. Milo, poot. Goed zo. Oh, goede pooien. Goeie jongen. Ben je zo'n goeie brave jongen? Wil jij ook weer heen? Zitten. Pootje, jij kan het wel, hè? Ja, aan de pootje. Goed zo. Milo, wil jij nog een koekje? Vreedzak.